Zo, goeiedag iedereen hier aan de dropzone van Donkey Republic te Hulst, Havenfort Parking. Ik had zo pas een technisch probleem met deze fiets hier. Dus ik was vertrokken, ik heb er ook beelden van. De fietsen die beschikbaar zijn, ja. Hier heb ik Pecco. Pecco, even kijken. Ja, Pecco, dat is voldoende. 57 kilometer beschikbaar. Ontgrendelen. Het geluid. En ik kan vertrekken. Geen elektrische ondersteuning. En dus ter hoogte van de scharnier ben ik dan teruggekeerd naar hier. Ik heb de klantendienst moeten opbellen. Dus belangrijk. Beëindig huur. Even kijken. Druk 1. Voor Engels. Heb je problemen met het slot of wil je nu de huur beëindigen? Toets 1. Ben je vergeten? We willen dit gesprek graag opnemen voor kwaliteits- en trainingsdoeleinden. Als je hier niet mee akkoord gaat, druk dan op 3. Anders blijf aan de lijn. Ik heb dus de helpdesk opgebeld. Wat is er dus gebeurd? De ontgrendeling was dus geen probleem hier van de Pecco, maar de elektrische ondersteuning functioneerde niet. Goedemorgen. Ja. De elektrische ondersteuning functioneerde niet en ja, ik was amper vertrokken daar tot de scharnier. Ik zag, ik ga terugkeren. Niet normaal, maar dan was het tweede probleem dat de fiets zich niet kon vergrendelen. Dus wat gebeurt er? De huur loopt door. Nee? Ik heb dan via de klantendienst hebben ze digitaal snel aan de lijn had ik gehad. Ze spreken wel enkel Engels. Als je in de ochtend belt, soms heb je ook wel de Nederlandstalige klantendienst. Maar bon, ze hebben terug de fiets kunnen op afstand vergrendelen. En de mevrouw heeft ook beloofd van het bedrag terug te betalen op mijn account. Dus wel een goede service, maar bon. Er zal iemand komen van de technische dienst om de fiets na te kijken. Dus belangrijk hier, dus Pecco. Nee. Ik heb natuurlijk wel de eerste fiets gepakt die hier te beschikken was. Dus de test komt een tweede keer op een andere dag. Maar het is de eerste keer dat ik een technisch probleem heb met die fiets. Ja, ik gebruik die fiets al sinds 2022. Al in België regelmatig. Maar bon, ik zeg dat kan gebeuren en het komt in orde. Hè.